Hollandbeker, dat is gewoon mijn wedstrijd. En je kan doen wat je wil, maar ik win deze wedstrijd gewoon. Twee uur in een kwartier van tevoren ben ik op de baan. Anderhalf uur voor de wedstrijd begin ik gewoon een beetje met stretchen. Ja, gewoon dat ik lekker losjes al de boot in ga. En dan begin ik hier gewoon wel echt geconcentreerd te raken. In mezelf helemaal klaar te stomen voor de wedstrijd. Meestal word je natuurlijk naar het startvlot geroepen. 4 minuten lig je een beetje te wachten. Heb je natuurlijk wel iets meer spanning, maar die spanning probeer ik gewoon meestal om te zetten naar harder te roeien. Ja, en soms denk ik ook wel eens aan de kinderen. We denken van ja, nou wil ik wel die finale in roeien. Ja, als ik gewoon doe wat ik in de trainingen doe, dan vaar ik gewoon hard. Het is gewoon Roel Braas die hier voor zijn tweede jaar op rij die Hollandbeker op zijn naam schrijft. Vorig jaar zagen we dat vuistje, zien we het weer. Het is nu even gewoon voorover buigen en dan weten dat je hebt gewonnen. Op eigen water dat je wedstrijd winnen is gewoon heel bijzonder. Daar heb je dan wel gewoon veel voor over om dat ook te doen. Dat je dat nog een keer voor eigen publiek kan doen, dat is gewoon wel onwijs leuk.